Ze staan hier achter mij, de eerste volledig elektrische sportieve SUV van Volkswagen, de ID.5. In twee uitvoeringen, de Pro en de GTX. En in deze video een complete review. Ik neem je mee in het interieur, exterieur en dus die twee uitvoeringen. En wil je nou snel naar een voor jou relevant gedeelte springen? Dat kan hieronder in de video. Ja, de ID.5. Ik word er enthousiast van. Duidelijk een lid van de ID-familie, ook aan het front duidelijk te zien. En het is ook een flinke auto. Alleen dat gevoel heb je helemaal niet, omdat die daklijn zo afloopt. Dus je hebt echt een sportief, compact gevoel, terwijl je hartstikke veel ruimte hebt. Deze is ook weer gebouwd op het MEB-platform, net als elk lid van de ID-familie. Dus de batterij die ligt tussen de twee assen. Op de achteras een elektromotor, in het geval van de Pro. En heb je nou de GTX-uitvoering, dan heb je twee elektromotoren, ook eentje op de vooras. Ja, de voorkant van de ID.5. Duidelijk ID, doorlopende ledstrip, het logo mooi prominent in het midden. En net een wat stoerdere look dan de ID.4 en de ID.3. Komt een beetje door die koplampen die net wat anders staan. Andere bumper, kortom een eigen smoel, maar wel duidelijk lid van de ID-familie. Standaard is de ID.5 voorzien van LED-verlichting. En optioneel kun je nog kiezen voor IQ Light, LED-matrixverlichting. En dat is verlichting die eigenlijk het werk uit handen neemt, die denkt helemaal zelf. Stel je rijdt een bocht in, dan schijnt de IQ Light alvast de bocht in. En als je boven de 60 km per uur rijdt, voert IQ Light automatisch groot licht waar mogelijk, zonder de tegenliggers te verblinden. Kortom, altijd de juiste lichtbundel bij alle omstandigheden. Kenmerkend detail van de ID.5 zijn ook de voorruiten. Die zijn flink van formaat, liggen iets meer, waardoor dat goed is voor de aerodynamica en natuurlijk voor je zicht. Dan de afmetingen. De ID.5 is 4,6 meter lang, 1,8 meter breed en 1,6 meter hoog. Dat zijn ongeveer dezelfde afmetingen als bijvoorbeeld een ID.4, een echte SUV. En dit is natuurlijk een sportievere SUV, ander model, andere lijn en toch dezelfde ruimte als een ID.4. Maar hier zie je dat de daklijn iets meer afloopt. Je hebt het grijze element hier en de sideskirt die zijn meegespoten. Kortom, je hebt een heel andere auto hier staan. Dan de kleuren. Deze ID.5 Pro is uitgerust in de kleur Blue Dusk met zwart dak. Mooie combinatie vind ik zelf. Hij is er nog in vier andere kleuren. En dat geldt ook voor de GTX, die is ook in die kleuren te verkrijgen. En die kleur kun je kiezen op Volkswagen.nl. Klik dan even hierboven. Dan de velgen. Deze is uitgerust met de 21 inch Narvik velg. En er zijn drie keuzes, 19, 20 en 21 inch voor je ID.5. Wil je nou weten hoe dat eruit ziet in combinatie met de kleur van jouw keuze? Ga dan even naar de website van Volkswagen door hierboven op het i'tje te klikken. Dan de achterkant van de ID.5. Ook heel erg eigen door die aflopende daklijn. De spoiler die vanaf de zijkant doorloopt over de achterruit heen, maakt een heel eigen achterkant van die ID.5. Achterbumper ook weer typisch van deze serie. Maar wel het familiekenmerk van de ID.5-familie. En dat is natuurlijk die doorlopende LED-strip die je hier ziet met het logo in het midden. Altijd LED-verlichting achter. En als je hebt gekozen voor IQ Light, heb je ook de 3D-verlichting en dynamische richtingaanwijzers. De kofferruimte, 549 liter. Dus ondanks die aflopende daklijn, die coupé-look, heb je nog 549 liter bagageruimte. En dat is veel. En als je natuurlijk de banken plat legt, is dat nog veel meer. Nou, en heb je nou nog niet genoeg aan die bagageruimte, dan is er nog de optie tot een elektrische trekhaak. Nou, het trekgewicht van de ID.5 Pro is 1000 kg en de GTX heeft 1200 kg. Ja, je ziet het goed, ik sta buiten, maar dat komt omdat ik zo in de ID.5 ga rijden. Wil je die video zien, klik dan even hierboven. Maar voor nu neem ik je mee in het interieur. Ik herken het natuurlijk, deels ID.5-familie, de schermen onder andere, het stuur. Maar ik zie ook verschillen. Het eerste wat mij opvalt is de fijne zitpositie. Het zijn echt zetels met individuele armsteunen. Kijk, je hebt echt het gevoel dat je lekker zit. Je hebt goede zijdelingse steun. Je kunt dit ook nog verstellen, je zitvlak. En dat maakt dat je heerlijk comfortabel zit. Deze stoelen zijn voorzien van Art Velours bekleding. Dat is een optie. Je kunt ook nog voor het Top Style interieurpakket kiezen in de GTX. En dan heb je echt kuipstoelen. Daarnaast is deze ook voorzien van Airco Active stoelen. En dat zijn eigenlijk stoelen die elektrisch verstelbaar zijn, verwarmbaar en met massagefunctie. Dus dan kom je nog frisser en fruitiger aan op je eindbestemming. En het gevoel dat de ID.5 aan me geeft is een gevoel van ruimte. Dat komt door die grote voorruit, het enorme panoramadak.
waardoor er veel licht naar binnen valt. Maar ook door letterlijk de ruimte binnenin. Je hebt echt wel het gevoel dat je met een grote auto onderweg bent, een ruime auto. Nou, dat stuur ken ik natuurlijk uit de ID-familie. Dat voelt ook weer goed aan. Herkenbaar, de knoppen op het stuurwiel, de twee schermen, het kleine scherm achter je stuurwiel en het enorme scherm, multimedia scherm, centraal in de auto. En op dat multimedia scherm kun je eigenlijk ook alles wat de auto heeft bedienen. Daar komt alles in samen. En dat grote scherm gaat gepaard met draadloos opladen van je telefoon. Die kun je hier zo neerleggen en dan laat die draadloos op. Kwaliteit is ook een woord wat bij me opkomt en luxe. Onder andere door het materiaal op het dashboard, voelt zacht aan, is kunstleer. Geldt ook voor de stoelen trouwens. De wangen van de stoelen zijn ook van kunstleer. Ja, deze ID.5 Pro is ook nog eens uitgerust met het Multimedia Plus pakket. En dat betekent een Augmented Reality Head-Up Display. En dat is eigenlijk een display die projecteert op je voorruit, maar het lijkt alsof die op de weg projecteert. En daar laat hij bijvoorbeeld de snelheid zien, de maximumsnelheid, ook rijhulpsystemen en navigatie. Dat is een hele bijzondere feature, maar maakt het rijden ook veiliger. Want je hebt alle informatie direct in het zicht. En als je dan onderweg bent met je ID.5, dan is er een aantal rijhulpsystemen die het rijden makkelijker en veiliger maken. Die gaan gepaard onder de naam Travel Assist. Het zijn een aantal systemen, waaronder Adaptive Cruise Control, dus afstand tot je voorganger, Lane Assist, binnen de lijntjes blijven, en Blind Spot, je blinde hoek sensor. En dat werkt dus heel mooi samen om jou nog veiliger en comfortabeler op je eindbestemming te brengen. Ook is deze ID.5 uitgerust met Swarm Data. En dat betekent eigenlijk dat hij praat met alle andere ID's. Stel, er is een ongeluk gebeurd, een stuk verderop. Jij ziet het nog niet, maar je ID weet het al wel, want die heeft dat van die andere ID gehoord. En kan daar dus op anticiperen. Stuk veiliger dus. Ben je nou je ID.5 aan het samenstellen, dan kun je ook kiezen voor een Assistance Plus pakket. En daaronder valt Trained Park Assist. En dat is eigenlijk een parkeerassistent die je kunt trainen bepaalde parkeermanoeuvres uit te voeren. Bijvoorbeeld bij je thuis de oprit oprijden, kun je je ID.5 leren, zodat je dat de volgende keer niet meer zelf hoeft te doen. Wel zo handig. Dat gevoel van ruimte en comfort, dat gaat achter in de ID.5 gewoon door. Ik zit hier nu achter de voorstoel en kijk eens wat een beenruimte ik heb. Maar ook meer dan genoeg hoofdruimte. Je denkt die daklijn loopt af. Heb ik dan wel genoeg hoofdruimte? Ja, zeker. Meer dan genoeg. Ik ben 1,72 en ik heb nog heel veel over. Het is niet alleen de ruimte, maar het zijn ook comfortverhogende zaken als twee USB-aansluitingen, klimaatbediening in het midden, een middenarmsteun met drie bekerhouders, drie verschillende hoofdsteunen. En als je wel met kleine kids op pad bent, zijn hier twee ISOFIX-aansluitingen, een derde voorin. Kortom, plezier en gemak voor jong en oud. ID.5 is te verkrijgen in twee uitvoeringen, de Pro en de GTX. Ik heb hier de Pro. De Pro heeft één elektromotor op de achteras en is te verkrijgen in twee vermogensvarianten, 174 pk en 204 pk. En als je dan naar de GTX kijkt, deze rode hier naast mij, die heeft altijd twee elektromotoren, eentje op de vooras, eentje op de achteras. En dus vierwielaandrijving, 299 pk. De actieradius verschilt ietsje. Bij de Pro is die 534 km en bij de GTX is die 512 km. Maar daar krijg je natuurlijk wel wat meer vermogen voor terug. Nou, als je dan naar de verschillen kijkt in stijl, dan heeft die GTX ook wat andere stijlelementen. De bumper is iets anders dan de Pro. Je hebt het GTX-logo op de zijkant en daarnaast zijn de velgen wat anders. Kortom, net even wat sportiever dan de Pro. Ja, dit was mijn eerste kennismaking met de ID.5 in twee uitvoeringen, de Pro en de GTX. Goeie eerste indruk, voelt goed, ziet er goed uit. Mooie combinatie tussen ruimte en sportiviteit. Ik ben natuurlijk vooral benieuwd hoe die auto rijdt. Nou, dat heb ik ook gedaan. Klik dan even hierboven op het i'tje om dat te zien. Wil je meer video's zien? Abonneer dan ook even op het kanaal. Tot de volgende. Hoi!